Welkom in Marta's Atelier, beste mensen. Vandaag zal ik hier deze roos schilderen. En ik heb een foto genomen van dit exemplaar hier, die niet echt is. Maar ik dacht, oké, ze lijkt wel heel goed op het origineel en ze verwelkt niet. Dus dit was een goede optie om te doen. En ondertussen tekende ik deze roos hier op dit papier. Ik ben van plan om als compositie het of de rabattement toe te passen. Ik heb niet echt een heel goede vertaling gevonden van rabattement, uitgenomen het woord wegname. Als ik dan kijk hier naar dit canvas, dit is een rechthoek, maar in een rechthoek heb je een vierkant en ik heb hier het einde van dit vierkant aangeduid. Dus je krijgt een vierkant en opnieuw een rechthoek. Deze lijn hier, dit is het of de rabattement. Dus je krijgt inderdaad een wegname van een deel van je rechthoek. Dit deel kan zich links bevinden. Het kan zich rechts bevinden. Het kan zich bovenaan bevinden. En het kan zich onderaan bevinden. Ik heb de roos hier in het vierkant geplaatst, ja, omdat ik toch tamelijk wat plaats nodig had. Maar je kan het ook in de rechthoek plaatsen. Je kan het hier op deze lijn plaatsen. Maar omdat mijn roos deze kant opleunde, heb ik beslist om deze ruimte vrij te laten, zodanig dat het geheel wat kan ademen. Ik heb hier in mijn tekening wat aangegeven met gouache, waar bijvoorbeeld een paar lichte delen zitten, waar hier schaduw zit. Want ik wil absoluut geen moeite hebben met de vorm wanneer ik aan het schilderen ben. Dus ik probeer eerst echt goed de vorm te begrijpen, vooraleer ik begin met het echte werk en ja, dan met het olieverf schilderen. Ik heb ook mijn tekening overgenomen hier op mijn canvas. En dit zoals ik altijd doe, met grafietpapier en dan over mijn tekening heen gaand. Dit om te vermijden dat ik heel veel moet beginnen wegnemen en gommen op mijn canvas zelf. Dus om een tamelijk pure tekening te krijgen waar ik dan op moet schilderen. Oké, ik begin met het aanbrengen van de achtergrond. En ik heb gele oker gemengd met cadmiumrood licht en titaanwit. Dus ik heb deze keer beslist om een lichte ondergrond te zetten.
Ik heb nu verschillende tonale waarden gemengd. Dus voor de lichte gedeelten, de iets wat donkerder gedeelten, het heel donkere gedeelte hier in het midden van de roos. En ik heb daarbij, dus ik heb gele oker gebruikt. Ik heb cadmiumrood licht gebruikt, alizarine. En om het helemaal donker te maken hier voor deze kern, daar heb ik nog wat ultramarijn bijgevoegd. Dus ik heb nu 1, 2, 3, 4, 5 tonale waarden van dit roze of rood. En ik zal beginnen. Normaal gezien begin ik met de donkerste gedeelten in mijn schilderij en dat zal ik nu ook doen. Ik dacht van eerst ik ga met de lichte delen beginnen, maar ik zal toch eerst de donkerste delen opzetten. Oké, ik denk dat ik tamelijk op schema zit. Dus ik ga nog eens zien waar nog wat licht bij moet.
Ziezo, dit is uiteindelijk de roos geworden. Ik heb de blaadjes wat waziger gezet om ze meer naar achter te duwen. Omdat natuurlijk de roos uiteindelijk de hoofdrolspeler is in dit geheel. Ik hoop dat jullie het interessant vonden. Koop zeker ook eens een roos. Het zij een echte, het zij een namaak om het even. Probeer ze zeker eventjes te tekenen vooraf. En dan schilder je ze maar. Ik hoop in ieder geval dat ik jullie terugzie in een volgende video. Dag!